hoor, wat fijn. Ach, wat leuk, mevrouw van Buiten staat er al. Welkom in ons ziekenhuis. Ik doe het graag. Gooi wat in mijn glaasje, dank u Sinter. Dag, ik kon haast niet wachten. Kind, wat fijn. Nee, wij ook niet. Nee, het duurde me te lang. Ja, dat snap ik, wij ook. Dag Zwarte Piet, wat fijn dat jullie er zijn. Zeker. Dag Sinterklaas. Dag lieverd, was jij al aan het knutselen? Ach, wat leuk. En zat je al op mij te wachten? Dat zeker. Ja, ik ook op jou. Dag. Dag, schat. Oh, wat handig. Je maakt cupcakes. Ja, hè, Sinterklaas. Want had je het Sinterklaasjournaal gezien? Ja. En dat komt niet goed met de taart, hè? Als je weer bij deze kinderen bent, dat is heel speciaal. Ja. Je merkt ook bij de mensen en bij de kinderen van Sinterklaas vergeet me zelfs in het ziekenhuis niet. Elin, klopt dat? Ja. Dat ben Ach, jij. lieve schat, zie eens. Alsjeblieft. En scheur hem open. Dan kunnen we zien wat erin zit. Heel speciaal. Ja, vind je het leuk? Ja. En wat is er zo leuk aan Sinterklaas? Nou, omdat hij ook heel aardig is en hij geeft cadeaus. Oeh, papa. Nee. Nee. Gevulderig dan. Oh, ik dacht er zitten misschien pepernoten in, maar... Jongen, Piet, wat veel. Ja, dat kon allemaal mooi in de Waarom zo? rugzak. Nou, ik denk de rugzak is er. Ga je verder nog Sinterklaas vieren? Ja, maar dan niet bij mijn Beppe, want ik heb nu dat slangetje. Dus nu gaan we het gewoon bij mijn thuis doen. Oké. Wat En leuk. dan is het pakjesavond. En wat heb je gevraagd aan Sinterklaas? Heel veel. Ja? Bijna het hele boekje uit. Ja. Behalve het jongensspeelgoed. Oké. Dag. Dag hoor. Dag. Ik geloof dat er in mijn... Achterbank een pepernootje zit. Een applaus, jongen. Knap hoor. En had je dat op school al geleerd? Of van mama? Och. Hij brengt ons Nicolaas. Daar ben ik. Die hem al staan. Kom maar verder, Sinterklaas. Van Kapoentje, ken je die al? Sinterklaas kapoen. Gooi wat in je schoentje. Gooi wat in me. Sinterklaasje. Dag hoor. Even niet de pijn, de verdriet, de dokters, de pillen en de prikken. Lekker even Sinterklaas en een cadeautje. Dag jongen, zal ik even hier gaan zitten? Mag dat even, moeder? Jazeker, ga gezellig erbij zitten. Dag. En wat zijn dat voor lekkere gebakjes daar? Had je die voor mij gemaakt? En moet ik die opeten? Die kan je niet opeten. Kijk eens, een cadeautje. Alsjeblieft. Een leuke knuffel. Een stoere, Dinosaurus. een hele stoere dinosaurus. En zullen we nog een liedje zingen, Rick? Welke vind je leuk? Sinterklaas kapoentje. Sinter. Sinterklaas kapoentje. Gooi wat in mijn schoentje. Gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaasje. Super. Dat is mooi. Gauw beter worden, Rick. Dag jongen.